2 deurbellen. Hallo. Goedemiddag. Goedemiddag. Zeg, waar stopt daar? Een complete ontvangst kom je. Je had ons al gezien, hè? Verzorgd toch? Ik zeg, we komen juist van bovenaf. Ja, ja. Ik wat stopt daar? Je komt juist van bovenaf. Ja, we hebben een operatie opgeruimd. Opgeruimd met alles. Ah, kijk. Ja. Mogen we... Maar zeker. Gezellig. Gezellig. Hallo. Kijk wel nog meer naar Yvonne? Ja, Yvonne. Ja, Ja. En? Zaf. Jeff. Ja, nee, Zaf. Zef. Ja, ja. Ik heb u gezien met de voedselbank. Hier in Maastricht. In Maastricht toen? Ja, ja, ja. Oké. Dat is al even geleden. Ja, zeker. Ja, ja. Oké. Dus wat Ik hoor me net avondvroeg, Yvonne. Is dit nou haken of breien? Haken. Haken. Kijk, zoveel weet ik er vanaf. Ja, ja. En wie knutselt er nou heen? Besticht dat Yvonne of is Zef dat? Ik Zie. allemaal. Ja. Oh, kijk wat leuk! Ja, Ja, dat was een Helemaal. uitdaging. dat wordt een Daar uitdaging. kan ik me iets bij voorstellen. Ja. Ik ken niet, is in een accordeon hit gehaakt. Ja. Nee, een Slovaaks programma. Wat Dat- bleef? Een Slovaaks? Slovaaks, ja. Ja, En dat heb ja. ik dan moeten kopen, dat patroon. Hè. En het ging met vertalen op Google, dat ging een beetje. En toen voor dit middelste niet is een mevrouw, een Slovaakse, die heeft mij daarbij gehoord dat ik dat middelste. Ja. Die heb je in laten vliegen of zo? Nee, via mijn therapeut word ik daar aangekomen, ja. Via de therapeut? Ja. Die koos een Slovaakse mevrouw Ja, Ja. en die was toevallig ook handig met... Ja, Ja. die is er niet geweest. Dus, maar dat werkt ook echt? Oh, ja. En mag alleen geen muziek hè. Nee, oké, maar... Nee, nee. Ja, oké, dat ligt op. Ja, Oh, ik heb wat hem leuk. omhoog. Ja, Ja, doe ik met u erin. Oh ja, zo. zo ja. Geweldig, tot in detail, zelfs het bandje om ermee vast te maken. Ja, ja, ja. Geweldig. Ja. Ja. En dat het wordt en de boom. Dat wordt een boom, ja. Dat is het volgende project. Dat moet dan ik wat de boom Er zit wel. En een kattenboom. Nee, voor mijn veugelkist. Ik heb koolmeesjes gemaakt. Dat is ook- Wat leuk. Ja, en er komen nog takken aan. Maar Ja. mijn tussenzin waarvoor gedaan is bezig, want we kregen Halloween. En die is een mevrouw in de buurt die deed met de kinderen Halloween. En die komen aan de deur en daar ben ik van alles ook voor aan het maken. Ik zal nog eens even de dingen pakken. Ja, pak Wat ga je ze pakken, Zef? Wat ze aan het hokken aan is. het roken is. Voor die kinderen. Halloween. Trouwens, dit Dat is... is ook allemaal. Is dat niet wat ze met zoekerwater deed, zodat dat hard wordt? Ja. Och, dat kan ik me nog van vroeger herinneren. Ja. Ja. Die hebben we ook gemaakt. Nee, een machientje gemaakt. Gemaakt had ik de roodborstjes. Ja, Wat? ja. Komen 70 Is kinderen dat- aan de deur. Is dat voor Halloween? Ja. Och, wat Die kindjes. leuk. Ja. Komen vanaf 2 jaar. Komen ze aan de deur. En die kregen bij dingen een knuffel. Plus, Ja. plus een tuutje slok. Kijk, zet ze hier. Oh, ik moet net zeggen, Ja, ja. zeker. gezonder voor het gebed. Een knuffeltje, maar ze kregen even goed Een een tuutje slok, ja. tuutje slok, zeggen ze. Slok. Slok, Ja. Ja. Ja, geweldig. Ja, trouwens, ja. Oh, dat naaimachine. Ja. Ja, Zo dat is ook leuk. gemaakt. Ja. En die engelen. Ja. Ja. En wie duistert dat nou, Yvonne? Want dan zei ze net tegen mij van die witte figuren, dat is inderdaad met zoekerwater. Ja. Ik kan me dat van vroeger nog heel goed herinneren, Ja. dat ze dat deden. Maar wie gaat dat dan? Moest ze dan... Er zit een kegelhonger aan. En die duwt dan erin. En dan wordt de gans met spangen rondom vast gespannen. En ja, de het zit vleugels? allemaal. Eerst allemaal los. En dan in één zetten. Dat is een Jelkerwee. Is Ja. dit Engel van Maastricht? Dat weet ik niet, dat zou kennen. Of de Engel van Eelse kent ook gaan. Je hebt hem ook De Engel van Eelse. Nee, dat best ik. Dat best ik. Als ik knuffeltjes maakt voor de kindjes, ja, echt enig. Ja. Denk ik. Ja, en de roodborstjes, hè. De roodborstjes en de pimpelmeers heb ik daar in de tak. En met een auto heb ik gemaakt, mijn leerling eentje van vroeger, staat ook daar. Heeft ik vroeger zonne gehad? Dat was vroeger in de Ja. Ja, zie je. Ja. Oh, Dat is met een auto. stond niet in. Nee, we zijn neven niet. Je ziet neven niks. Ja. Ja. Ja.
En dan blijven tenminste niet de stelen en de lijnerieën in de familie. De kastelen en de landerijen. Ja. Welke kastelen en landerijen? Dat weet ik gewoon niet. Hey, maar dus, hoe lang woont je al samen? Niet samen, we zijn een latrelatie. Ja? Ja, trouwens. Maar we zijn wel al 9 jaar 9 dat jaar. we samen overleven. Mijn man is al 15 jaar overleden, zijn vrouw is ook overleden. Ja. En dan over samen dansen en Ja. lekker over Laten. samen in. Latrelatie. De stik zit in het Holt en zee uit Haken. Ja. Ja, inderdaad. En hij mag met helpen. Ja, ik ben eigenlijk de technische dienst. Ja. Je bent de technische dienst. Jazeker, als je dit... Oh, ze heeft van die lipjes aan. Hier, dat maakt ze ook. Die lipjes wat op bliksemsbier zit of slaget. Ja, of limonade. En die doe je vanaf. En dan krijg je het erop. Ja, kijk maar. Och, verrek. Ja. En die moet ik allemaal afschoren. Want anders die hebben een bruimke aan, hè. Snap je? Dat ze dicht de vingers niet snijdt. Ja, ja. En dat doe ik toch vanavond dan. Dus dit zien allemaal lipjes van... Ja. Lipjes. Ja. Is van het beer. Kijk nou toch. Ja. Thuis gemaakt. Hans geboren van binnen. Ja. Hoeveel blikjes zien dit? Dit Het zijn wordt er ons een paar meer honderd. 1000. 1000! Daar gaat van 1100 zeggen. Ja, Ja. dat is wel En waar. wie drinkt er zoveel frisdrank? Ik drink geen alcohol of Niks. nee, niks. Hoe komt ze aan de lipjes dan? Oh, Kregen we. Wat toevallig gisteren. ik weet Dat het. weten de lu zeker, hè? Ja. of zo? ja, zeker. En dan ook, ja, moet ze gaan zwemmen en, Ja. enzovoort. Ja. Die brengen het er ook met. Hè? En dat Iedereen. brood, dat kunnen we... Iedereen. Ja. We hebben ook een hele zwanne. Heeft ze gemaakt. En dat Wat is- had ik zo. Dat denk ik van Ten Bel. Oh ja, denk Ja. ik veel. Mooi, hè? Verdoor. Die is ook leuk. Dat heb ik ooit eens van mijn zoon gekregen. Dat is ze niet zelf gemaakt. Nee, dat weet ik niet zelf. Dat heeft er een zak gekocht met die poptraan was. Den dag, dat vindt mam leuk. Ja. Mam heel van opa. Dat beugel hier, dat is meer dan 100 jaar oud. Dat is van mijn oma aan de stage. Die sloeting. Ja, Ja, dat is ja. van de oma aan de stage geweest. Ja. Ja. Och, wat leuk. En het testje wat er aan Dat zoet, heb ik gemaakt. nou, maar er zoet eerst een ander aan, denk ik, of niet? Dat was niet meer eraan. Dat was los. kapot. En dan heb ik dat zo Ja. gekregen, die sluiting. En ik zeg, ja. Van Ja. oma. Ja, mijn oma heb ik zelf niet meer gekend. En die was al voordat ik geboren was, die gestorven. Maar dat beugel is altijd bewaard gebleven. Dus, Och, wat en dan leuk. zei de broer van, ik wil ze de hebben. Ik zeg, oh ja. En ik denk, wat moest ze dan met? Ja, toen zag ik dat op YouTube of je dat. En ik Ja. zeg, oh, dat gaan we voor maken. En die voering heeft ze dan zelf erin gemaakt Ja. en zo. Ja. Maar ik vind het wel, Maar dat is dan toch heel bijzonder voor dich, of niet? Ja. Ja, Gebroek ze Ja. het ook? Nee, Nee. dat is alleen zero. Dat is van de oma. ja. Ja, een tasje verkoop ik. Heb ik op verschillende tasjes verkocht wat ik gemaakt heb. Maar dat dus niet. Dus, Geweldig. ja. Er komen er ook wel eens verzoekjes binnen van mensen van, Yvonne, maak wat voor mij. Ja, nu heb ik toevallig een paar alpaca's gemaakt hoor. En ja, dat is leuk ja. Ja, die stond ook Die stond er ook, ja, er stond er, Ja. die had ik al gezien voor de, Ja, voor de vensterbank. Het is een soort klein, ja, een klein museumpje. Ja, de lama, ja. Nee, maar bellen er nooit lui aan zo van, Nee, Wat? nee, Nee, we moeten dat- wel even kijken naar met Die zijn de Keizer en eerste. Zwaar. Ja, Ja, maar voor de kijken route, hè. van wie en wat. Verdikke nog. En, ja. Ja. hey, wie ziet je tweeën nou aan elkaar blijven hangen? Oh, wacht even. Dat vertel ik. Toen mijn oudste zus trouwde, ja, waar zie je broedsmeisje en ik broedsjong. Toen die oudste zus trouwde. Ja, Ja. ik broedsjong en Toen was broedsmeisje. ik 15 jaar. Ja. Vond ze toen al leuk? Het is, Ja, maar zou veel zijn te doen. Oh ja, die kastelen en landerijen. Oh, dat- ja, ja. juist. Ja. Ja. Ja, en hij is toen naar Australië gegaan en toen zijn vrouw leren kennen. En Ja. die is er weer teruggekomen. Ja. Ja, en vanaf dat zijn vrouw weer verleden is, eigenlijk een Ja. jaar daarna, toen ja. En toen wordt die man al Mijn ook al man is al overleden. 15 jaar overleden, ja. En waarom ben ze teruggekomen, zeg? De vrouw die kreeg MS. En die heb ik 44 jaar verzorgd. Altijd. Ja, Hoe lang? 44 jaar. Ja, het is in de rolstoel gezet. hè. Ja, ja. Herstig die vrouw verzorgd? Ja, ja. Godsamme zeg. Ja, Ja, leefruikje. ja. Ik heb er toen, ook thuis staan, samen met mijn mens. Oh,
Zo, op het kastje. Dus, Dat is de vrouw en dat is mijn man. Dat wordt de midvader. Ja. en die vrouw. Ja. Ja. Dat wordt... Maar die kost me storen of Ja. lopen, niks. Ja. Wordt heftig, Ja. maar ik heb het gedaan. En altijd gewerkt erbij. Volgens mij is hij nog in een leven, of niet? Ja. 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 Ja, die uitstraling heeft ze. Jawel. zeg. Ja, ja. Ja. Maar Ja. zij er niet zo lang mogen komen neer. Nee. Ja. Ja. Maar om terug te gaan, die begoest het verhaal te vertellen van bruidsmeisje, bruidsjonker. Ja. Op de trouwdag van die Alse zus. Ja. Maar wanneer is dan uiteindelijk die... Ja, die komt terug uit Australië. Ja. Maar, En uiteindelijk is zijn vrouw weer overleden worden. Ja, toen hadden we een broer van mij, daar hadden we die foto van zijn vrouw. En die zei, god, toch ik die kopiëren. En hij zei er, zelf komt zelf eens een foto met subben. En hij is zelf gekomen. En ja, en hij is blijven komen. Ja. Nee. Ze heeft toen gezegd tegen de kinderen van mij ook. Hè. Och, ik denk, pak hem maar, dan is er van de straat af. Ja. en zo vult dat ook. Jazeker, ja. Goh, Ja. zeker bij dit weer. Ja. Ja. De Ja. kinderen vinden het Maar geweldig. toch, Hé, maar neef en nicht, hè? Ja. Ja. Doen jullie er nooit raar over? Van, ja, de beste familie van elkaar. en Ja, dat- nee. Nee? ik ben begonnen met mijn hobby. Nee, Dit ja, team. niet. Nee. Zolang het vroeg maar goed vult. Ja, Hè? ja, tuurlijk, ja. Hier is het ooit mee begonnen, Ja. Een kaart te maken. maar dat doen er heel veel. Ja. Ja. Maar dat doen er niet zoveel, Yvonne. Nee. Ik ben blij dat ze, Ja. ben blij dat ze best gewoon verder borduren op het... Op het ding. Ja. Ja. Want Ja. zelf te maken ook kaart. Ik ben even kijken wat die van huis stond, wat hij maakt. Want ik laat hem met werken. Geen hoeft nooit naar de winkel voor een keertje, hè? Ja. Mag ik zeggen, Sef, het stijtig echt stijtig geweldig. Oh, ja. Ja, Sorry, echt, ja. alsof het voor dich gemaakt is. Zorg dat dat maakt zelf dan.